Vandaag zijn we te gast in het AZ Sint-Jan te Brugge. Wij gaan een operatie bijwonen van dokter Bruno Dillemans. Dankjewel, dokter Dillemans, dat wij vandaag te gast mogen zijn in het AZ Sint-Jan te Brugge. En dat we mee mogen kijken naar deze prachtige, indrukwekkende operaties met uw hele team. Ja, inderdaad. Ik had u dat ook beloofd naar aanleiding van mijn visite in Oostburg. En ik denk dat het een mooi moment is om een keer te komen zien, niet alleen voor de standaard operaties die wij doen, de bypass en de sleeve, maar we gaan vandaag ook wat meer complexe ingrepen verrichten. En we hebben ook wat gastchirurgen die vandaag ons komen opzoeken. Dat zijn chirurgen van Turkije en Azerbeidzjan. En die komen allemaal een klein beetje langs om toch wat tips en tricks te leren om die wat meer complexere operaties succesvol uit te voeren. En daar hebben we in de loop van de jaren dan toch een klein beetje een reputatie opgebouwd. Dus, en ik ben blij dat je erbij zit. Dat gaat een keer de gelegenheid zijn om te zien ook hoe dat we effectief werken. Frequent wanneer bezoekers komen specifiek voor anesthesie, dan volgen wij al die getallen en leggen we uit ook van wat ga je doen. En afhankelijk van de stadium ga je berekenen hoeveel medicatie we gaan geven. En gaan we ook testen dat de patiënt volledig gedecurariseerd is en maximaal kan ademen. De patiënt slaapt nog altijd goed diep, 35. Ook dat ben ik al aan het afbouwen, zodat hij daar straks mooi wakker wordt. En we kijken even dat de patiënt ook geen pijn heeft. En dat is ook goed, het is zonder stress. We weten het sympathisch systeem en het parasympathisch systeem. Waar ziet u? En wel, wij zien hier aan die getallen. Ja? Wat wij doen is de hartritmevariabiliteit meten op basis van de ademhaling. Het is een moeilijk en complex iets. Dat is relatief nieuw. Wordt nog niet standaard gebruikt, maar geeft dus wel een zeer goede indicatie eigenlijk hoeveel morfines je eventueel nodig hebt. En als je zonder morfines werkt, of je inderdaad ook pijnvrij bent. Dus de gastric bypass was jarenlang de golden standaard, omdat we bij de gastric bypass gaan werken met een drievoudig werkingsmechanisme. We gaan maken dat patiënten minder kunnen eten door een klein voormaagje te maken. Maar we gaan ook maken dat er stukken van de dundarm wordt gebypast, omgelegd. Zodat patiënten van wat ze eten, en dat gaat beduidend minder zijn door dat klein maagje, gaan we ook maken dat er minder suikers en vetten opgenomen worden. Zeker heel goed voor patiënten met suikerziekte, patiënten met hoge cholesterol, omdat dat een positief metabool effect gaat sorteren. Het enige verschil is met de bypass dat we geen stukken dundarm gaan omleggen. Dat is het verschil. Ik zag vanmorgen tijdens de operatie een of ander een soort kompas. U stopte daar een kompas in. Wat voor doel had dat? Dat is geen echt kompas, dat is een trocar. Wij noemen dat een canule. Dat is eigenlijk een buisje langs waar dat wij die operatie verrichten. Natuurlijk wordt de koolstofdioxide ingespoten in de buik, geïnsuffleerd, waardoor wij eigenlijk in een mooie abdominale caviteit kunnen opereren. Maar in dat buisje zit er gelukkig altijd een klepje. Een terugklepje, zodat het CO2 niet uit de buik loopt. Anders zouden we nooit geen echte mooie bolle buik kunnen hebben. Dus wij hebben die bolle buik nodig om de operatie goed te verrichten. En wat u zegt daar als kompasje, dat zijn allemaal eigenlijk de toegangswegen langs waar we die laparoscopische ingreep proberen uit te voeren. Dat klein voormaag gemaakt hebben, daar gaan we dan een stukje dundarm op aankoppelen. Dus dat dundarmpje dat lager in de buik zich bevindt, moeten we optrekken. Dan gaan we dan de verbinding maken tussen dat kleinmaagje en de dundarm. Dat doen we dan ook met mechanisch hechtingsmateriaal. Maar soms plaatsen we daar, en dat heb je ook gezien, plaatsen we daar toch nog een extra sutuurtje langs om te maken dat er toch zeker geen probleem zou zijn in die zeer belangrijke verbinding tussen de maag en de dundarm. We geven nu dit jaar 11 en 12 december gaan we een groot congres organiseren hier in de congreszaal in Brugge, BMCC noemt dat, waar we heel wat gastchirurgen van heel de wereld gaan inviteren. Dat gaat de 20e editie zijn. Is origineel gestart vanuit de Latijns-Amerikaanse landen, van Brazilië voornamelijk. En wij hebben nu de eer om de 20e editie hier te kunnen organiseren, waar dat er een heel zwaar luik chirurgie gaat zijn, dat ik gaat op mij nemen. En professor Jan Mullier, dat is een fantastische anesthesist, die gaat het luik anesthesie coveren. En dus 2 congressen gaan we er samenbrengen en gaan we dan dat, denk ik toch, succesvol, hopelijk toch, congres organiseren. Iedereen is zeker welkom. Het is natuurlijk specifiek wat gericht op de chirurgie en op anesthesie. Dus ik denk dat het misschien technisch wel wat te moeilijk gaat zijn. We hebben anders ook open dagen hier in het ziekenhuis. Het is spijtig, we hebben nu juist de familiedag achter de rug en het is mijn fout dat ik niet iedereen gevraagd heb, maar dat zou interessant zijn voor patiënten of ex-patiënten voor toch een keer een kijkje te komen nemen in de operaties en hoe dat eigenlijk in zijn werking gaat.
En dit was dan Scheldebonder. En ik wens jullie heel veel kijkplezier. Fijne avond.